eruit. Maastricht van op het Eukske. 13 november 1948. Geschreven door Pater Tim Pieters. Hoe toen Beukse zijn leven worden beladen dat ik uitgegeven heb in 1998. En hier van hem. En zich in de groet, dat is een blad doet hij niet. De oude verhalen leest van Pons Onderdessen over Maastrichter type, dan denk ik om de type die ik gekend heb en om de andere hoe ik deks over op u wil vertellen. Want er was in de tijd dat Maastricht evenveel type had als kerken. Meestal worden wij hem leukjes die illegaal worden geraakt. Soms ook gewoon het commerçanten. Tot die lui behuurde bed en mij en ook de roeibakkers. Die wie het trouwde neven Jana op een handkaart naar het stadhuis wordt gevaren. Een ander type was zus met een turf. En hij zus door de straat te gaan met zijn kaar en hij riep: "Madame, moet je turf?" Dan riepen de kinderen: "Zus, leg eens maar eens even op de trap." En zus was daarom altijd goed vriend met de kinderen. De luie gele was aan een aandachtslaag. Van hem wordt verteld dat hij zijn hand alleen maar hoe zijn testen nam als iemand hem gaat wil geven. En dat maar even. Het type, deze een enorme grote zwiegen, had de gemeente zichzelf in te brengen als hij te veel had gedronken. Hij pakte zich daar met één hand bij zijn brokenboeien en met die andere bij zijn kraag. En zo ging het aan naar het politiebureau. Onder veel bekieks van de lui. Die de arrestant nog het vreemd vond. Hij ze zich gemeld had op het politiebureau. Wordt hij weer vierkantig de straat opgesmeten. Want de politie wou hem niet. Omdat er de deks komen. Wel zal er zich de drie schoensen nog kunnen rappelleren. Die zelfs eens in een coach door de stad voerden. Het waren Flup de Costa, Pieter Buchem en de Kletskoop. Flup de Costa was biestendrijver en hij bracht de kooi naar het slaghuis en de meid. En als een kooi niet meer verhoed wil gaan, had hij de gemeente aan haar staat te draaien. En daarom wordt hij de Kooistaat genoemd. Pieter Buchem leeft nog. Het is een lange kerel en vroeger was hij bekend als een goeie zwemmer. Meestal zat hij met zijn brum aan de Oudbrug, aan de kant van de Maastrichter Brugstraat en juist boven de kanaal. Bij weer en weer gebeurde het deks dat hij er binnen achterover vloog en de kanalen viel. De lui die passeerden verschrokken zich een ongeluk, maar Pies zwemde rustig op de kant en hong zijn heumen over het stanketsel te drukken. Een goed aantal burgers heeft een van die drie, namelijk Wely, in de raad wel helpen. Het gemeentebestuur heeft dat evels nog tijdig kunnen verhinderen. Ze zagen wegens voortdurend dronkenschap. Anderen beweerden erop dat het was omdat Wely een programma had wat er vooruitstrevend was voor zijn tijd. Maastricht zongen die dag het liedje van Weleke, weleke in de raad. Nog veel ander type heeft Maastricht gekend. Met respect voor het nageslag deden ze een naam en een dader verzwiegen. De type waren een goed 20 jaar terug de gezelligheid van de stad. Toch mag het er blij zijn dat we niet meer zoveel van die type hebben. De ere mooi en de lende van toen was de boeien. Boop, draagingsbrug en achterlijkheid heel diks bleuden. Maar het zou nog jammer zijn als we jaar goed geen type meer hadden. Want samen met de kermisgasten en de liedjeszangers vormden ze toch ook een aardige kant van de stad. Getekend de Maastrichtenaren.
gezongen, bukske gesprongen, henken en springen, wat een plezier. Spelende kinderen, wees uit het niet geer, klepper de kleppers, talent wie drijft weer. Trenke van smeer, mas vledders in deusje, die drukten mijn neusje tegen de route. Bommelen plukken, moelberen zeuken, de tijd van vakantie, vertrokken op boete. Het gaslampen leeg, het gaslampen leeg, liet mij met heimwee voor mijn streek. Het gaslampen leeg, het gaslampen leeg, liet mij met heimwee.